Goedenavond, zondag 23 oktober. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Dit jaar is het 60 jaar geleden dat de Cuba-crisis plaatsvond. Het hoogtepunt van de Koude Oorlog, omdat er toen een atoomoorlog dreigde tussen de Sovjet-Unie en de Verenigde Staten. Vanwege dit jubileum waren dit weekend verschillende gebouwen open voor publiek die een belangrijke rol speelden tijdens deze oorlog. Zoals bijvoorbeeld deze luchtwachttoren in Ede, waar het mede vanwege de opnieuw Russische dreiging drukker was dan verwacht. Ja, dat hadden we niet verwacht. Het is natuurlijk overal iets te doen. De mensen hier uit de buurt, vooral de dorpelingen, die zeggen ja, die toren hebben we nu wel alles gezien. Dus die vinden dat misschien niet meer zo interessant. Maar ja, er was hier ook iemand van Arnhem. Die had hier al eens eerder geweest en die was hier terug. In totaal zijn er 276 luchtwachttorens gebouwd in Nederland, waarvan er nu nog 19 bestaan. Vanaf deze torens moesten vijandige Russische vliegtuigen worden gespot. Stuk of 4? 4. Ja. Is het Tupolev erbij? Ja. Maar behalve bij oefeningen zijn er vanaf hier nooit posities van vijandige toestellen doorgegeven. Gelukkig maar, omdat dat een uitkijktoren is, voor de vijand te verraden, bij wijze van spreken. Dus vandaar ook, die schrik was er. Dat de interesse voor de Koude Oorlog lijkt te zijn gegroeid is volgens Roland de Krook goed nieuws. Dat verhaal moet blijven verteld worden en het is toch geschiedenis. En als je geschiedenis kent, dan kan je ook in de toekomst kijken, zeg ik altijd maar. Welkom in het Multifunctioneel Centrum in Aardenburg. Dit is de gymzaal in Aardenburg. Deze wordt gebruikt voor allerhande sporten zoals basketbal, tennis, zumba. Maar natuurlijk ook bijvoorbeeld dit weekend zit fanfare erin voor het concert en in het voorjaar carnaval. Het MFC Aardenburg is klaar voor gebruik. Kinderopvang en school zaten er al eerder. Nu is ook het deel waar het dorpshuis zit open. Heel belangrijk, vooral voor de bevolking hieromheen vinden ze het wel heel belangrijk dat er een gebouw is dat ze kunnen gebruiken en ook energie-neutraal is. Hier bent u in de grote zaal van het dorpshuis MFC. Die kan gebruikt worden voor allerhande feestjes, maar ook momenteel wordt ze gebruikt door het koor die hier iedere week de repetities laten doorgaan. Er waren een hoop tegenvallers. Zo werd de fundering van de voormalige basisschool waar het centrum op gebouwd is gesloopt, zonder dat daar een vergunning voor was. Maar nu is het af. De grootste uitdaging om iedereen die binnenkomt tevreden te zien naar buiten gaan. Dat is eigenlijk de grootste uitdaging. Eind dit jaar komt er nog een feestje. Wanneer precies is nog niet bekend. Illustrator Richard Verschragen uit Kattendijken heeft al zo'n 50 boeken voorzien van zijn tekeningen. En nu heeft hij voor het eerst een kinderboek getekend en zelf geschreven. Ja, ik moest wel, want als illustrator krijg je altijd de vraag van schrijf je ook je eigen boeken. Alsof dat het ultieme is. En ik wilde dat heel graag doen, maar het schrijven van een boek is natuurlijk een heel ander vak dan het tekenen van een boek. Dus ik wilde wel echt met een goed idee komen. En ook een idee waarvan ik dacht van yes, dit is het. En met dit boek had ik echt zo'n yes moment. Verschragen geeft ook les op basisscholen en kreeg daar het idee voor zijn boek. Ja, als meester woon je op school, je slaapt op school en verder doe je niks. Dat denken kinderen? Oh ja, absoluut. En ik hoor ook al heel veel leerkrachten die dit boek hebben gezien, die moeten heel erg lachen. Want die zeggen, oh ja, dat vragen ze ook altijd aan mij. En ze denken ook dat ik op school woon. En dus dat was echt zo'n yes moment van, ja, hier zit een leuk kinderboek in. Dat juffen en meesters ook een leven hebben. Ja, het leven achter de juf en meester. Het prentenboek ligt sinds begin oktober in de boekwinkels. Een Zeeuwse derby in de eerste klasse F van het veldkorfbal. Met Ondo in de blauwe shirts dat hier op een 2-1 voorsprong komt. En de treffer is van Kelly Sandersen. Ondo en Fortis zijn de enige 2 ploegen in deze eerste klasse F. Choba speelt in de andere eerste klasse. Dit is Dennis Witte met de 3-1 namens Ondo. Ondo is de koploper in die eerste klasse F. En Fortis staat in de middenmoot. Ondo heeft steeds een kleine voorsprong in deze wedstrijd. Maar Fortis blijft goed bij. Dit is de 7-6 van Joyce Schoonaert. En dan maken we een sprongetje in de wedstrijd. Hier is een treffer van Ondo in de maak. Quinto Franke.
16-14. En die voorsprong blijft miniem. Daardoor is er veel spanning in Sint-Laurens. Dit is Noor Wisse, de afgelopen weken geblesseerd geweest. Kon nu in de tweede helft meedoen en maakt in 24 minuten 6 treffers. En dit is de 16-15. En dat blijft het tot het allerlaatste moment spannend. Ondo nog een keertje in de slotfase. Dennis Witte, 17-15. Dat is de beslissing. Ondo blijft koploper en Fortis is de nummer 4. En er is vandaag natuurlijk ook weer een nieuwe Omroep Zeeland Sport. Straks in Omroep Zeeland Sport veel aandacht voor de tweede ronde van de districtsbeker in het amateurvoetbal. Je ziet samenvattingen van de wedstrijden tussen SVOD 22 en Goes, Terneuzense Boys tegen Kloetingen en van de wedstrijd hier achter me tussen zondag derde klasser Terneuzen en zondag vierde klasser Breskens. En daarnaast is er ook nog aandacht voor korfbal. De derby in de eerste klasse F tussen Ondo uit Sint-Laurens en Fortis uit Oost-Soeburg. Tot zo. Vanmorgen trok er veel bewolking over Zeeland. Hier viel lokaal ook wat lichte regen uit. Met een matige zuidenwind en 17 tot lokaal 18 graden in Zeeuws-Vlaanderen en Tholen was het redelijk zacht. In de avond trekken er pittige buien over Zeeland. Deze buien gaan gepaard met onweer en windstoten. Met name langs de kust ook kans op zware windstoten. In de nacht passeert er nog een enkele lichte bui. En de minimumtemperatuur zakt af naar zo'n 13 graden. Morgen neemt de wind al snel toe naar een vrij krachtige tot krachtige zuidwestenwind. Het wordt half tot zwaar bewolkt met van tijd tot tijd regenbuien. Er is ook kans op een klap onweer, maar die kans is klein. Het wordt ongeveer 17 graden. Dinsdag neemt de wind iets af en blijft het meest droog. Er is ook ruimte voor de zon en het wordt 16 graden. Woensdag en donderdag wordt het nog iets aangenamer met 19 tot 20 graden, waarbij voornamelijk donderdag weer kans is op een bui. Maar voorlopig dus aanhoudend zacht. Fijne zondag. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een fijne avond.